dromen. De wereld is leeg en donker, maar je pakt je gitaar, slaat een akkoord aan en zie daar is licht. Waarin woorden zich naar een lied dansen en magiërs van de muziek naar voren treden om je te helpen. Het koude lege gat van de wereld voor even opnieuw met dromen te vullen. Het is kreun, 9 november 2021 in Amsterdam, terug Alex Roeka. En die is bij ons te gast. Maar je had een nieuw album uit, Nieuwe Dromen. Alex, welkom in Noorderwind. Leuk om jou weer eens even te treffen. Ja, zeker. Leuk om hier te zijn. Hoe is het met jou? Prima, jongen. Is druk? Ja, nou, ik heb net een nieuwe cd uit, zoals je ziet. En ja, we zijn een beetje aan het spelen weer. Ja. Dat is fijn. Hoe ben je de afgelopen 2 jaar doorgekomen? Ja, door dat te maken, hè. Ben je er 2 jaar mee bezig geweest? Ja, ik heb heel veel liedjes geschreven in de coronatijd, zo een stuk of 50 wel. En daar heb ik er een aantal van geselecteerd die dan op die cd zijn gekomen. En ik heb een heel lang lied geschreven, een soort autobiografie in liedvorm. Dus ik heb mijn tijd wel goed besteed, dacht ik. Dacht ik ook, ja. Ja. Was het juist ook wel lekker misschien? De druk er een beetje af Ja, van? nou ja, god, ik ben sowieso een beetje van nature een kluizenaar. Dus voor mij was er niet zo heel veel verschil. Het enige was eigenlijk dat ik niet naar het café kon. Dat vond ik wel jammer, want daar hou ik wel van. Ook om in het café te schrijven, maar dat heb ik dan maar thuis gedaan. Ja. Maar goed, je bent er en je hebt een prachtig mooi album uit. Wat voor verhaal probeer je te vertellen op dit album? Oh, ja. Is het ik ben altijd een levensverhaal? Of? Ja, bedoel je dat lange nummer? Onder andere? Ja, nou ja, god, mijn liedjes zijn altijd heel autobiografisch geweest. Ik heb altijd gezegd, het is het leven, liefde en dood. Weet je? Ja, dan kan ik me geen bijl vallen. Dan valt alles onder zo'n beetje. Leven, liefde en dood. En dan ja, mijn persoonlijke herinneringen in deze cd zijn het ook wel ja, echt wel herinneringen aan vroeger die een rol spelen. Onder andere liefdes, jeugdliefdes. Ja. En verder is er in dat lange lied ga ik gewoon van mijn geboorte tot aan mijn dood de hele tijd langs, zal ik maar zeggen. Ja, maar eigenlijk is het een dubbel album. Ja. 1 cd met 12 nummers. Ja. En de tweede cd staat In dit sterrendal op. En je refereert er al even aan. Dat duurt meer dan 50 minuten. Ja. In 1 keer opgenomen? Ja, dat hebben we in 1 keer opgenomen, ja, in de studio in Amsterdam. Ja. Hoe is dat ontstaan? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Ik had die eerste zin. Ik ben hier aangekomen toen de hoop begon. Kind van Hoge Dijken, dat was de eerste zin. Ja, toen, dat is het begin eigenlijk. En daarna vloeide eigenlijk vanzelf associatief al die 40 coupletten er zo uit. Ja, ik heb het leven achter de rug natuurlijk, dus ik hoef niks te verzinnen. Ik hoef het alleen maar op te schrijven. Al die episodes van kostschooltijd, reizen, varen, nachtleven in Amsterdam, psycholoog geweest. Nou ja, het hele zootje tot en met... ik heb mijn dood ook maar vast bezongen. Dan hoef ik dat ook niet meer te doen. Als het ben daar ook klaar mee. Ben ik ook klaar mee, ja. En toch las ik in een interview van jou, naar aanleiding van dit nieuwe album, dat je want iemand zei van, nou ben je aan het afbouwen? Echt niet. Je bent springlevend, je bent nog creatief, je schrijft nog heel veel, met andere woorden. Toch nog steeds in je kracht van je leven. Ja, ik heb wel het gevoel. Het kan morgen natuurlijk anders zijn. Maar ja, ik voel me nog wel 18 eigenlijk gewoon. Hè. Ik pak ook nog regelmatig mijn racefiets en dan knal ik er 100 kilometer uit. Ik heb er nergens last van. Het rode vod toch nog weer eer aan. Ja. Het rode vod natuurlijk. Ja, de wielerliedjes. Ja, die... Gaat het makkelijker of moeilijker? Teksten schrijven, muziek erbij verzinnen, een nummer van 50 minuten. Het geeft in ieder geval de indruk dat het nog steeds makkelijk gaat. Ja. Het oogt makkelijk. Op zich wel natuurlijk. Hè. God, heel veel artiesten, schrijvers zeggen dat. Ik schrijf vanuit mezelf, ik schrijf vanuit mijn hart, weet je wel. Oké. Ja, ik denk dat het makkelijk gaat omdat ik vanuit mezelf schrijf. Dus ik hoef me niet te forceren om iets te zijn of iets te willen zijn of iets te moeten zijn. Het gaat vanzelf als wat ik ben. En dat is makkelijk. Nee, ja? Een vogel vliegt, een paard galoppeert, omdat hij dat in zich heeft. En ik heb blijkbaar in me om mijn gitaar te pakken en liedjes te maken. Gewoon, dat is mijn natuurlijke habitus, zou ik bijna zeggen. Beide cd's, het lange nummer, maar ook die andere 12. Hoe heb je het aangepakt? Ik bedoel, eerst schrijven natuurlijk, dat doe je alleen. Maar op een gegeven moment ga je de studio in en je hebt het muzikanten daar ook bij gehad. En je treedt live ook op met andere muzikanten. Ja. Wanneer komen die zo'n studio binnen? Als het al bijna klaar is? Of schrijven die ook nog een deel mee?
Nou, het is wel zo dat ik mijn liedjes klaar heb op het moment dat ik de studio in ga. Dan heb ik wel de tekst, akkoorden, de melodie en alles. En dan gaan we zitten en dan horen die mannen wat ik gebrouwen heb, zal ik maar zeggen. En dan denkt de drummer Jeroen Klein, kom op, dit is wel een lekkere groove hierbij. En dan komt Rijer Zwart met zijn gitaren en die doet er dat bij. En ja, en dan ontstaat er een lied. Snap je, zo eenvoudig. Er zijn meerdere mensen die mee hebben gewerkt, maar die 2 die je nu noemt, Ja. die zijn wel heel belangrijk voor dit album geweest volgens mij. Ja, dat zijn de jongens ook waarmee ik al jaren speel eigenlijk. En we kennen elkaar waarschijnlijk door en door. Kennen elkaar smaak en hoe we het willen. Ja, dat is de basis van mijn spelen, van mijn theater en van mijn cd-opnames. Er is een heel boekwerk bij. Prachtig trouwens. Ja. Het ziet er heel mooi uit. Hè? Ik kan me voorstellen dat je hebt al wat albums uit inmiddels, maar best wel trots op bent, of niet? Ja, zeker. Nou ja, god, dat is Excelsior, hè. Excelsior durft dit soort dingen aan. Zo'n platenmaatschappij van Borsato of zo. Weet je wel, daar gaan miljoenen in om. Maar ik heb nog nooit iets gezien van Borsato op deze schaal zo. Maar Excelsior die doet dat gewoon. En dat vind ik fantastisch. Daar heb ik heel veel bewondering voor. Ja. Nou, ik ook. Veel respect dat ze zo met artiesten en muzikanten omgaan. Over het album, er zit een prachtig mooi schilderij aan de voorkant. Ja. Van wie is het en waarom heb je hiervoor gekozen? Ja, Bruno Vekemans is een Vlaamse schilder die inmiddels overleden is. Die maakt hele aparte eigen schilderijen. Er zit altijd een kleine afwijking in, zodat je iets bijzonders voelt of iets. Hij suggereert iets of zo. En dat vond ik in dit schilderij ook. Die man die zit er op die stoel met die koffer. Ja, wat doet hij? Waar gaat hij naartoe? Weet je, nieuwe dromen. Het past ook wel. Hè? Hij wil misschien de wereld in met zijn nieuwe dromen. Zo is dat. Kwam ik tot dat beeld dat mij raakte en waarvan ik denk dat moeten we erop voorop zetten. Prachtig beeld bij een prachtig album. Mooie tekst, een dubbel cd's dus. En van dat nummer van 50 minuten maar steeds van zitten. Maar het is echt een heel mooi nummer. Luister het maar eens even naar. Nieuwe Dromen, het nieuwe van Alex Troeken. Het is uit. Het is gewoon te verkrijgen via Excelsior of op andere manieren. En je gaat een soort tourneetje nog doen? Ja, zeker. Ja, we liggen nu een maandje stil. Maar dan beginnen we weer. En het volgende seizoen hebben we er sowieso een stuk of 30, 40 optredens. Dus dan gaan we lekker aan de gang. Ja, we zijn al bezig met een soort try-outs. Maar eigenlijk zit het al gebakken gewoon allemaal. Ik ben blij dat je vandaag bij ons te gast bent. Dat het album klaar is. En ik wil je vragen natuurlijk om ook 2 nummers live te spelen. Welke ga je doen? Maak me wakker en Dunne lippen. Alex Troeken, live in Noorderwien. Ik weet niet meer wat ik moet denken. De een zegt dit, de ander dat. De waarheid loopt maar wat te zwenken. Een dronken zwerver in een lege stad. Ik zit gevangen in mijn dromen. Door gladde praters klemgezet. Hoe moet ik hier nog aan ontkomen? Met al die rovers rond mijn bed. Als ik kronkel, zoek mijn hand op in het donker. Haal me onder uit die verdommenis. Zeg me dat het allemaal goed komt. Dat die warme gloed weer terugkomt. Ook als dat helemaal niet zo is. Ik ben van alles losgekomen. Een leeggeschreeuwde neppoëet. Een uit het zicht gedreven dromen. Op een zwarte zee van zweet.
met je oude motor brullen, het onmogelijke onthullen als wapen tegen de ontlediging. We gaan het leven groots bezingen, de heksen van het lot bespringen. Ook al is dat tegen beter weten.